200 hectare groen met tuinkosten. Wordt gelegenheid van mogelijk 1200 mensen. Zo waren het project Waddenglas in 2008 presenteren. Maar 4 jaar later is de bouwriepe groen nog heel tijd akelig leeg. Een kostenpost van €600.000 in het jaar. Heegt die het voor de gemeente Frenschje-Terradiel om de plan bij te stellen. Het oorspronkelijke plan gaat uit van 200 hectare. Daarvan hebben wij inmiddels 80 hectare aangekocht. Die andere 100 die houden wij in achtervang. Dat betekent dat wij op dit moment geen nieuwe groen aankopen. Er zullen nog meer aangekocht worden om het gebied landschappelijk in te klaaien. En in de contracten staat tussen de 3 partijen, als de groenexploitatie negatief dreigt te worden, dan gaan we daar versoberen. En we hebben nou een versoberingsstap dienen op dat gebied. Glastuinbedrijf Hartman bij Seisbjerm hier oorspronkelijk een optie op 70 hectare groen, maar had nog maar 4 hectare aangekocht. En even directeur Hartman komt de gemeente nou 4 jaar te let. Ja, dat is spijtig. En nogmaals, 2008, 2009 waren we helemaal klaar voor. Maar ja, dan moet je kunnen bouwen. En ja, er zijn dan omstandigheden die dan veranderen. En dan krijg je een heel andere situatie. Dus het bestemmingsplan is in eerste instantie bij de Raad van State onderuitgegaan. En toen moesten we de procedure doen en toen werden we een oorlogje kwijt. Dus ja, als dat net gebeurt weer, dan hebben we misschien een jerdere slag gemaakt. Dat is misschien een punt. Frenschje-Terradiel wil nou met een nieuwe campagne nog eens bezieken om de tuinkers uit het westen over de Aansluitdijk te krijgen. Ik ben vorig jaar eens een keer in Westland-West. Ik ben er doorheen gereden. Nou, ik ben allerlei lietse pestbedrijfjes en ik kan me net voorstellen hoe je daar economisch nog goed draaien kan. Dus ik heb er wel verwachting van dat de ondernemers deze kant op den duur opkomen. Je hebt met het totaalplaatje te maken binnen Nederland, waar de totale sector een beetje onder druk staat. Ja, ik hoop dat hij helemaal gelijk heeft, maar dat zie ik zo eind van wie nog niet zitten. De gemeente van Frenschje-Terradiel zal de bijstelde plan van het project Waddenglas jong behandelen.